Eremond op Zwammenstraat 12 is het gemeentearchief gevestigd. Het historisch documentatiecentrum van de stad Roermond. We zijn hier omdat we meer willen weten over de historie van de krant. Op welke wijze werd er eeuwen geleden door de mensen met elkaar gecommuniceerd? Bestonden de kranten toen al? En heden ten dagen vragen we ons af, nu we steeds meer overgaan naar de digitale berichtgeving, hoe lang de papieren kranten nog zullen bestaan. Gerrit van der Garde van het gemeentearchief leidt ons rond. We staan hier in het archiefdepot van het gemeentearchief Roermond. Ja. En we zijn hier gekomen omdat we heel erg nieuwsgierig zijn naar onze voorlopers, de kranten, eeuwen geleden. Want het is rond 1700, heb ik begrepen, toen verschenen de eerste soort kranten, noem ik dat. Hè? Want het zag er anders uit, hè? Nou, eigenlijk eerder al. Er is een document, een brief van iemand uit Sittard. En die schrijft in 1660 dat hij de krant uit Roermond wil hebben. En 1660 is eigenlijk heel vroeg. Roermond hoorde toen bij, laten we maar zeggen, wat nu België is. En in de grote steden in de zuidelijke Nederlanden, Antwerpen, Gent, Brussel, begon dat zo'n beetje. En Roermond zat er ook bij. Maar dan heb ik laatst van een vrijwilliger hier in het archief gehoord. Iemand die bij het Rijksarchief gewerkt heeft. Die was ergens een vermelding tegengekomen uit 1648. Die zei, ja, dat zal ik nog eens nakijken. Maar Roermond was dus als krantenstad in ieder geval heel vroeg. 1660 of misschien al 1648. Alleen er is heel weinig van bewaard gebleven. Wat heb je wel? Dat kun je ons laten zien. Ja, wij hebben hier één exemplaar van die oude uitgave die een aantal tientallen jaren lang bestaan heeft. Maar die moet ik dan wel even pakken. Ik zie dat je witte handschoentjes aan hebt. Ja, ja. Ja, dat is omdat je aan je handen heb je toch altijd een beetje vettigheid en soms wat vuil. En oude stukken die moeten natuurlijk goed beschermd worden. Dus ja, eigenlijk moet je dan altijd witte handschoentjes aan. We doen het ook wel eens niet hoor. Nou, dan gaan we eens kijken. Wat laat je ons zien? Ja, een krant uit 1700, dus die is van die serie die al in 1660 of misschien zelfs 1648 begonnen is. En dat is de enige die wij hier in Roermond hebben. Het enige exemplaar. In andere archieven zijn er ook nog wel wat andere. En dat is de krant? Dit is hem, ja. Dit is alles. Ik zie heel veel tekst. Ja, geen plaatjes. Geen advertenties, dat kwam allemaal later pas. En het is ook alleen buitenlands nieuws. Het is een bericht uit Madrid, een bericht uit Versailles in Frankrijk. En uit Brussel, dat was dan toen wel binnenland. En waarom is deze bewaard? Dat kun je wel bedenken. Want dit is het bericht dat in 1700 de koning van Spanje is overleden. En je moet je voorstellen, Roermond hoorde toen bij wat nu België is, de zuidelijke Nederlanden. En die vielen onder de koning van Spanje. Nou, die ging dood. Die had geen kinderen, geen opvolging. En toen was de vraag van waar gaat Spanje met al zijn bezittingen, dus met de zuidelijke Nederlanden, met alle kolonies in Amerika naartoe. En dus dit was een belangrijk historisch moment. En er kwam 15 jaar oorlog uit voort. En daarna is Roermond met de rest van de zuidelijke Nederlanden onder Oostenrijk gekomen en nog veel later pas onder Nederland. Wie schrijft dit bericht? Of wie schreef dit? Dit is, weet ik niet, waarschijnlijk overgenomen uit andere kranten. Maar het is dus echt wel in Roermond verschenen. Hè? Dus gedrukt tot Roermonde bij François Maximiliaan Ophoven. En dat is waarschijnlijk een drukkerij geweest. Dat was een drukkerij, die bestonden toen al. Ja. En wie leest die krant in die tijd? Wie las die toen? Nou ja, we weten dus dat ze hem ook in Sittard wilden lezen. En omdat er weinig kranten waren, was dat toch een vrij ruim gebied. Denk je dat dat huis in huis bezorgd werd? Nee. Dat liet je dan per post, met de postkoets komen. Behalve als je in Roermond zelf woonde natuurlijk. En zo'n drukker die had een winkel. Die had dus een drukkerij, maar ook een winkel erbij.
audioprinten verkocht, andere uitgaven, boekjes. Het was drukker, uitgever, een boekhandelaar, het was toen eigenlijk één. Ik sta er te ver van af. Kun je misschien eens wat voorlezen? Dat is ook een beetje ander taaltje, denk ik. Hè? Ja, hoor. Madrid, den 4 november. Nadat de medicijnmeesters door alle bedenkelijke middelen den gestadige afgang van onze koning niet en hebben konden beletten, is zijne majesteit op de 19e der voorleden maand in zo desperate staat geraakt dat hij de twee volgende dagen gelanguiseerd hebbende op den eerste van deze maand naar den noen, weinig na den eerste uren in het bijzijn van de koninginnen en de principaalste van het hof, gemunieerd van alle de heilige sacramenten, tot een onuitsprekelijke algemene droefheid is overleden. Denk je dat in die tijd dat de mensen allemaal konden lezen? Of was dat toch een beetje voor de elite? Nee hoor, in die tijd konden heel veel mensen lezen en schrijven. En ook meisjes, dat was best wijdverbreid. Ze kwamen vaak niet veel verder dan lagere school, maar die lagere school hadden ze wel. Zal ik hem weer opbergen? Ja, die hebben we hier. Dat is echt een inimini formaatje. De eerste jaargang is niet compleet. Het begint wat wij hebben met nummer 38. En dat heet dan het Troumonts Markt- en Aankondigingsblad. En later worden dat de marktberichten. En wat staat daar zoal in? Ja, nou kijk maar. De prijs van de graansoorten. Dus dat was kennelijk iets wat wekelijks van belang was. Burgerlijke stand, dus wie geboren en overleden zijn. En dan advertenties, maar die advertenties die zijn niet opgemaakt. Het is gewoon als gewone tekst gezet. Dus er is geen verschil tussen nieuws en de advertenties. Dat ziet er gewoon hetzelfde uit. En dan vertelt dus iemand dat hij een transportdienst heeft. Er vertelt iemand... even kijken hoor, dat hij een postbedrijf heeft, een notaris die kondigt aan dat er in het openbaar iets verkocht zal worden en dat is het dan. En dan heeft dit nummer heeft toevallig een bijblad, dat wil zeggen dat het niet één velletje was, maar twee velletjes. Dus dat was de hele krant, dat kleine velletje? Ja, want er was dus veel te adverteren die week. Dit is een weekblaadje. Nou, en dan is er ook nog ruimte voor een raadsel. En dat heb je vaak, de citaten van raadsel, dat is een bladvulling. Voorlezen is een raadsel? Ja hoor. Een woord van twee lettergrepen. Ieder derzelve heeft gelijke en ook evenveel letters. Ook is haar klank gelijk. Het gehele woord noemen enige kinderen dikwijls. Nou, weet jij het? Ik weet het, want het staat in de volgende aflevering. Ik wist het niet hoor. Papa of mama. Dat is dus het raadsel. Nou, en soms staan er grappige dingen in. Bijvoorbeeld... uit een iets later jaar, moet ik heel even zoeken, 1850, ja, daar staat een advertentie in van, nou, ik zal het eerst voorlezen en dan vertellen wat het precies is. Hier zo, A. Reiners heeft de eer het geachte publiek bekend te maken dat hij alle soorten van portretten in kleuren door daguerreotype vervaardigd. De prijzen van 2,50 tot 12 gulden. Logement in het Hof van Venlo bij Lommersen. Weet je wat daguerreotype is? Nee. Nou, dat is de eerste fototechniek. Dus de fotografie was toen nog maar net uitgevonden. En er waren nog geen fotoateliers. Er waren dus rondtrekkende fotografen. En pas toen die meer klanten kregen, toen gingen ze ergens een winkel openen. Dus dit is een meneer van we weten dat hij uit Maastricht kwam. En die was dus dan een aantal dagen of een week in een hotel in Roermond. En dan kon je daar je foto's laten maken. En toevallig hebben we zo'n foto, niet uit 1850, maar iets later. En dan kun je zien wat dat is. Dat waren zilveren plaatjes. En als daar licht en lucht bij komt, ja, dan gaat het helemaal achteruit. Dus dat is hiermee helaas gebeurd. Deze is niet luchtdicht verpakt geweest. En dan zegt hij er ook nog vrolijk bij dat hij in kleuren portretten vervaardigt. Maar dat betekent dat hij met de hand heeft ingekleurd. Dus dit vonden mensen natuurlijk fantastisch. Dat je niet een schilderij hoefde te laten maken als portret. Maar ja, dan wou ze wel een kleur hebben. Nou, dan had je zo'n foto, zo'n zilveren plaatje. Waar overigens ook geen
afdrukken van konden worden gemaakt. Dat was ja, één keer en dat was het dan. Voor een tweede foto moest je dus een nieuwe foto laten maken. En die werden dan soms ingekleurd. Dus het is een bron van informatie toch. Het lijkt niks, een mini blaadje. Maar voor onderzoekers is er van allerlei leuks in te ontdekken. De krant blijft zich doorontwikkelen. Waar komen we vervolgens uit? Nou, dit is dus jaren 1840-50. En in de jaren 1850 komen dan echte kranten in Roermond. Het zijn nog steeds weekbladen, maar het is niet meer het hele kleine formaat. En die hebben we achterin, dus dan moeten we daar even naartoe lopen. En is dat dan vanuit een ander soort initiatief ontstaan, dat de krant wat meer body kreeg? Ja, want dat hele kleine advertentieblaadje, dat was eigenlijk niet voor nieuws. Hè, er stond dan wel de graanprijs in en wie er overleden was en zo. Maar het wereldnieuws, dat las je daar niet in natuurlijk. En wie pakte die initiatieven op? Dat was een meneer Timmermans, die had een drukkerij, boekhandel, uitgeverij. Zijn nazaten hebben nog steeds een bedrijf in kantoorinrichting in Roermond. Die dacht van, nou, daar zie ik brood in. Nou, dit is dan de eerste echte Roermondse krant. Dan hebben we hier... Dat lijkt ergens op. Ja, de Roermondenaar. Nieuws- en advertentieblad voor stad en land. Proefblad. Zaterdag 15 december. Nou, dan heb je een aankondiging. Dan, zoals het vroeger ging, eerst het wereldnieuws. België, Duitsland, Frankrijk, Oosterse aangelegenheden. En dan komt verderop, ja, daar blijft het eigenlijk bij. Want dan hebben we advertenties en je ziet behoorlijk wat advertenties. En ook de vertrektijden van de stoomboot op de Maas. Aankondigingen van toneelvoorstellingen, van een bal. Dat was dus het nulnummer. En het eerste nummer, dat verschijnt dan, het eerste echte nummer. Drie weken later, op 5 januari 1856. En wat gebeurde, dit was een krant van de liberale burgerij, laat ik het zo maar zeggen. Ja. Ook met die advertenties van die toneelvoorstellingen en zo. Maar in die tijd had Roermond weer een bisschop, sinds kort. Sinds 1853, bisschop Paradies. En bisschop Paradies die wou zeg maar de oude glorie van de katholieke kerk herstellen. Want katholieken die waren onder koning Willem I achtergesteld geweest. Nou, grondwet, gelijkheid van godsdienst, nieuwe bisdommen weer in het leven geroepen. En die vond dat maar niks, zo'n liberale krant. Die dacht, ik wil dat er een krant is waar ik de controle over heb. Een katholieke krant. Dus die bracht een concurrent uit. En die concurrent, die liberale krant die is er niet meer, maar die concurrent die leeft nog steeds voort na allerlei fusies in de Limburger. En dat begon als het nieuwsblad en zie je dat is dezelfde datum. Hè? Dus in die drie weken zijn ze dus uiteindelijk na dat proefblad van de Roermondenaar zijn ze gelijk verschenen. En dat is later de Maas en Roerboten geworden en de Nieuwe Koerier en Dagblad de Limburger. Nou goed, nu dan de Limburger, samen met andere kranten. En dat is een beetje anders, want dat begint dan met Nederlands nieuws. En wat is Nederlands nieuws? Dat zijn benoemingen van priesters en verhalen over missionarissen en zo. Dat is het Nederlandse nieuws. En daarna pas komt het buitenlandse nieuws. En dit zijn ook twee pagina's. Dit is dus allemaal gescheurd, dan heb ik daar even wat papiertjes tussen gelegd. Je ziet hoe kwetsbaar dit is. Nou ja, het is een krant van 4 bladzijden. En dit is, ja, je ziet het, de kwetsbaarheid. Dit is gedrukt op houthoudend papier. Dat deden ze in de 19e eeuw. Dat was goedkoop papier. En ze wisten toen niet dat het zo ontzettend snel gaat breken en scheuren. Dus een van de eerste dingen die wij hebben gedigitaliseerd hier in het archief, was het krantenarchief. Want met de huidige ontwikkelingen ziet het er naar uit dat je deze krant op een gegeven moment niet meer kunt bewaren. Nou, bewaren misschien wel als curiosum, maar we willen dus niet meer dat mensen hierin gaan zitten bladeren voor onderzoek. Ja, ja. Want je ziet het is gewoon allemaal gescheurd en het verkruimelt helemaal. Dus onderzoek moet je dan maar doen aan de hand van scans. En meneer, was de krant eigenlijk de krant van alle mensen, hè? Dat iedereen eigenlijk de krant ging lezen? Dat denk ik, dat begon wel in die tijd hoor. Ja. Het moest natuurlijk
iets zijn wat je kon betalen. Ja, als mensen arm waren, dan kochten ze geen krant. Maar ja, iedereen kon lezen en je kwam dus heel veel lokaal nieuws in. Die twee stromingen, de liberalen en de, zeg maar, de conservatieve katholieken, de liberalen waren ook wel katholiek hoor, die sloegen elkaar echt de hersens in de krant dan. Hè. Dus politiek grote tegenstellingen. Bisschop Paradies die zette niet alleen de krant, maar ook het onderwijs en de hele gemeenteraad naar zijn hand. Die heeft gewoon van Roermond een Rooms bolwerk gemaakt. En nou ja, in die krant uit die tijd kun je die strijd heel mooi volgen. Ja, de krant dus werd echt ontdekt als communicatiemiddel. Ja. Maar objectiviteit was ver te zoeken hoor. Het waren zeer gekleurde berichtgevingen van beide kanten. Dus we hebben dan nu het nepnieuws. Maar je moet niet denken dat vroeger alles in de krant stond dat dat de waarheid was. Het was een kijk op de waarheid. En roddels, waren die er toen ook al? Dat zal ongetwijfeld zo geweest zijn. Wat noem je roddels? Als je dus over je tegenstander allerlei lelijks beweert. Dat stond er dus wel in. Maar over de sterren en de royals enzovoort, dat natuurlijk nog niet. Dat kwam later. Ja, precies. Ja, ik ben 9 februari 1960 geboren, dus ik was wel benieuwd wat stond er toen in de krant. Nou, foto's, hè? Dat is foto's om te beginnen. Dan advertenties die ook als advertenties zijn opgemaakt. Carnavalsmeo's. Ja, ja, februari, dan kun je natuurlijk verwachten. Ja, carnavalstijd, dodelijk ongeval, dat soort berichten stonden er ook in. Ja. Khrushchev, dat kennen we nog, die was president van Rusland, dacht ik. Ja, van de Sovjet-Unie, Koude Oorlogstijd. Sovjet-Unie was dat, Koude Oorlogs. Nou, een gouden huwelijksfeest, nou, dat kunnen we nu ook nog wel eens hebben, een suffertje. Prins Carnaval, nieuws, zie ik. Hè? De strip, dat is ook iets. Strip, dat stond er toen ook al in. De EEG, dat is voorloper van de Europese Unie. Ja. Dat was toch dus ook al... Ruilverkaveling deed deze toen. Ja. Ja, sport natuurlijk, hè? Ja. Voetbal, wielrennen. Heel veel sport. Dat is ook een leuk berichtje. Meisjes, maar dat is een dag later, dat geeft niks. Meisjes wilden wijde wereld in, 13 en 6 jaar. Een 30-jarig meisje uit Rotterdam, dat de wijde wereld in wilde en met een 6-jarig meisje erop uittrok, is niet ver gekomen. Het tweetal werd in Den Haag in de geparkeerde autobus aangetroffen, weer naar huis gestuurd. Nou, ze hadden een spaarboekje bij zich. Leuk, hè? Ja. Goh. Een weerbericht. 10% der Belgen ligt met griep ja, in bed. Ja, de voorloper van de corona misschien wel. Wie ja. weet. Ja. Je gaf het zojuist al aan, het is te kwetsbaar om iedereen in die kranten te laten bladeren. Maar ik kan me zo voorstellen dat er mensen zijn die zeggen, ja, ik wil dat toch wel heel erg graag zien. Hoe kan dat? Ja, nou, we hebben ze dus ingescand. Alles? Nou ja, kijk, het blijft natuurlijk dagelijks doorgaan. De kranten die hebben tegenwoordig natuurlijk ook, zetten ook hun eigen dingen online. We hebben ze ingescand tot en met 1950 en dan staan ze op onze website. Dus op de website van het gemeentearchief kun je gewoon die oude kranten allemaal doorbladeren. Dat is ook de dingen die wij nu bekeken hebben. En voor een periode daarna, tot ergens na 2000, zijn er ook nog, maar die moet je bij ons op de studiezaal bekijken. Dus die zijn er wel, maar vanwege auteursrechten kunnen we die niet op onze website zetten. En mocht je echt geïnteresseerd zijn in iets uit het verleden, dan is dat altijd via jullie mogelijk om dat nog na te kijken. Ja, het is een geweldige bron van informatie, zeker ook die 19e eeuwse kranten. Daar hebben mensen ook al heel veel uitgehaald voor allerlei onderzoekjes en artikelen. Dus en het mooie van het scannen is ook weer dat je dan door zo'n document op trefwoorden kunt zoeken. Dus je typt een zoekwoord in en dan krijg je dus alle krantenpagina's waar het zoekwoord op voorkomt. Dat is natuurlijk veel handiger. Dat wat jullie als gemeentearchief eigenlijk tot stand gebracht hebben, hè? Een digitaal archief. Ja.